We gaan voor een liedje zingen. Dat is eigenlijk van de revue. Al jaren geleden, er is niks met gedaan. En toen heeft u tegen mij gezegd, luister, is dat geen liedje voor dich? Die zegt u, allee dan, gaan we dat maar doen. Heb je het of heb je het niet? Ja, ik heb het gehoord. Hey, hey, hop! En ik over. Hey, hoppa! Eén, twee, drie. Bios achter de garage. Een beveren wietplantage. 4 weken hier de cannabis. Dit stond er ook nog gratis is. 400 is voor ons alleen. Maar ook voor anderen nu. En is er ook stiet dan voor wie. Dan begint we weer opnieuw. En dan hey, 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 hey. Zingt hier is alleen voor het geld, dan het hier nog mis. De apotheek, de Zedipa, ook dan naar het vergis. De opa en de oma hier, die vliegen door op wiet. Want wiet, dat is toch best gezond, voor u met reumatiek. Bios achter de garage. Het weer een wietplantage. 4 weken hier de cannabis. Met schoon er ook nog gratis is. 400 dit voor ons alleen. Maar ook voor anderen nu. En is er ook stiet dan voor wie. Dan begint we weer opnieuw. Hey! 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 Verrumen drinken ook de geest en koffie slecht men vast. Met rode vergezelligheid en het aanzienlijk pas. Een jointje roken, kijk geen kop, wie met drinken was het. Nu heb je dus een goed adres, voor de eerste net. Bios achter de garage, een beveren wietplantage. 4 weken hier de cannabis, met schoon er ook nog gratis is. 400 dit voor ons alleen, maar ook voor